Een van de meest opvallende zaken van het oude Friesland wie het bestaan van een eigen rechtspraak. In de middeleeuwen hadden de Friezen geen sterk bestuur en geen goede onderlinge binding, maar wel een eigen stamrecht. Alle inwoners van het Friese gebied moesten haar hierin houden. En er waren ook echte rechters die het veroordelings uitsprutsen. Het Friese stamrecht is al in het jaar 800 op schrift gezet. En deze tekst is het oudste document uit de Friese en de Nederlandse geschiedenis dat bewaarbaar is. Eerst in 1504 kwam hier een eind aan het oud-Friese recht. In de Ieren middeleeuwen hebben alle Germaanse stammen haar eigen stamrecht. Dat staat vol met heidense elementen die te maken hebben met de verering van oude goden. De Friezen binnen eerst ook een heidensvolk en hebben haar eigen stamrecht. Dit stamrecht lijkt een soort op dat van andere Germaanse volken. Om 800 heen krijgen de Franken heel iets meer invloed op de Friezen. Zij brengen ook het christendom mee. De Frankische keizer Karel de Grote wil een eigen wetboek invieren dat in zijn hele rijk de regels bepaalt. En daarvoor liet er eerst uitzieken hokker wetten de verschillende stammen in zijn rijk broeken. En zo wordt het oud-Friese recht op schrift steld. Deze tekst wordt bekend als de Lex Frisiorum, de wet van de Friezen. De Lex Frisiorum, de wet van de Friezen, is vooral een opsomming van skeervergoedings voor het tabringen van verwoenings. In die tijd is er geen centraal gezag. En er is ook geen politie om erop te zien hoe de mensen maar omgaan. Dus vocht je de mensen de roesjes zelfs uit. Om vat te komen dat elke in elkaar te lief gaat, oog om oog, tand om tand, kunnen de slachtoffers tenui, dankzij het wetboek, om skeervergoeding vreten. Vanzelfs had de tekst van de Lex Frisiorum een christelijke inslag. De meeste Friezen werden nog eens correct uit het christendom bekeerd. Zo stiert erin dat de mensen op sneien resten moeten. Maar er zijn ook nogal wat heidense zaken aan te wijzen. Like als deze, onder strikte betingsten is het voor een mem tastien om haar been te vermaken. Het sconciërje van de heidense heiligdommen wordt exwier bestraft. Wat een heilig voorwerp stelt, wordt naar het strand gebracht en aan een peel vastboom. Bij heeg wetter verzoekt de dierder. Maar voordat het zover is, worden eerst zijn eren en zijn geslacht afsnijden. De Friezen beschouwen je dat als een offer van de zonde die te goden oordeel is. Ja, en soms wordt er ook een godsoordeel vrij. De vertochte moet dan zijn hoorn in siedend wetter stekken. Als de hoorn weer goed geneest, dan is dat het bewijs van zijn onschuld. Nou, dat komt vanzelf net vaak voor. Na het jaar 1100 begint er een moderner Fries gerucht te ontwikkelen. Het Fries gerucht wordt nou loonrecht genoemd. Het wordt zien als een godsgeschenk, lieke kostbaar als het geloof zelfs. De Friesen zoenen het loonrecht direct kregen van God. Ja, dat vertellen ze terug bij het verhaal van de 13 Asega's. Asega's binnen kenners van het recht. Daar zoen er tolle van wijzen. De 13e, de grote Asega, is Christus. Het oud-Friese loonrecht geldt voor het hele Friese gebied. Van de Vlie en de Wezer. Het is de tijd van de Friese vrijheid. En Friesland is bepaald geen politieke eenheid. Maar het recht, dat loonrecht dus, wordt overal min of meer gelijk toepast. Om 1485 heen, de laatste jaren van de Friese vrijheid, wordt er een boek gedrukt van het oud-Friese loonrecht. En dit boek is het eerste Friestalige boek dat in druk verschijnt. Het is een monument van de Friese taal en je daarom ook wel de oude druk. Ook het verhaal van de 13 Asega's is hierin weer om te vinden. Als in 1498 gouverneur Albrecht van Saxe hier aan de macht komt, wil hij af van het oud-Friese recht. 6 jaar later, in 1504, liet hij de Friezen kiezen tussen het Saksische en het Romeinse recht. Het wordt het laatste. En daarmee houdt het oud-Friese recht op te bestaan. Te meesten in het gebied dat nou Friesland is. Eerstelijk van uw provincie, in Greensland en in het Duitse Eerst-Friesland, als ze nog eeuwenlang gebruik maken van dat oud-Friese recht.